Goedemiddag, avond, dag iedereen. Welkom bij deze volgende livestream. Voor YouTube natuurlijk ook. De kijkers die zijn er weer gezellig bij. Please, spoilers! Nee, we gaan niet over spoilers beginnen. Daar gaan we niet aan beginnen. Dat heb ik al gezegd. We gaan niet beginnen met spoilers. Ik heb weer wat levels binnengekregen op de livestream 7 Mario Maker. Ja, dat was de 7e aflevering van Mario Maker. En deze die komen van Kevin, Nathalie, Jacobs, Leuten. En het eerste level, dat staat zoals jullie dus zeg maar weer zien, hier naast mij in beeld. En dat level gaan we spelen. En dat level heet Vraagteken. Heeft een compleet percentage van 3,33. Dus ik maak me nogal een beetje zorgen. We gaan het gewoon doen. Nou, zoals de YouTubers ondertussen ook weten, we zijn aan het livestreamen. Dus ja, het geluid en het beeldmateriaal loopt iets achter. 2 seconden voor Twitch loopt het zelfs 5 seconden achter. Dus ik kan 2 seconden eerder reageren. Dus als ik dood ben, kun je me al horen zuchten voordat ik in het scherm al dood ben. Maar goed, we gaan het gewoon doen. Spoilers! Achter mij. Spoilers! Oké, vraagteken. Ik ben benieuwd. Ik ben nieuwsgierig. Oh, het is... Oh boy, het is scrolling. Oké. Oké. Dit ziet er heel spannend uit. Oh. Ik hoop dat dit niet broken is, jongens. Ik hoop niet dat dit broken is. Oh mijn god. Oh mijn god. Oh, dit is creepy. Het is creepy. Oh, jongens. Oh, dit is zo eng. Ik kan er niet overheen springen, jongens. Oké, dat is echt heel eng gemaakt. Dat moet ik heel eerlijk zeggen. Dit is echt heel eng gemaakt. Doe me een beetje denken aan Meat Boy. Oh. Nou, doei. Val maar lekker naar beneden toe. Oké, dan gaan we hier omhoog. Oké, ik neem aan dat we... Ik neem aan dat we die P-switch nodig hebben. Die andere P-switch weet ik niet, maar... Is dat gewoon een safety net? Weet je wat? We gaan gewoon rennen. YOLO. YOLO. Oké, ik ga gewoon hier ook op staan. Oh, snijkvogels. Oh boy. Oh, daar val je nog een dan. Oh, dat is niet... Dat is niet handig. Oké. Zijn we er al bijna? Hebben we het al bijna gehaald? Oké, spookjes, gaan jullie... Hé, hey, kijk, Scooby-Doo, een schoen. En wie is dit? Wie is daar? Oh, ster. Oh, snijk, nee! Dit ga ik nou niet meer halen, of wel? Ik ben bang dat ik dit nou niet meer ga halen, jongens. Oké, we gaan gewoon rennen. We leven nog. Vraag niet hoe. Oh, zeg maar tot het einde dichtbij is. Jongens, ik kijk zo weer naar de chat. Ik moet heel even eerst dit level halen. Oh boy. Hoe? Daar heb ik die schoen voor nodig. Hier moet ik met die schoen... Ah. Eens even kijken. Zelfde pleger hier een mop. Er zijn 2 onderbroeken in de wasmachine. Zegt de een... Onderbroeken kunnen niet praten, maar goed. Er zijn 2 onderbroeken in de wasmachine. Zegt de een tegen de ander. Ga je nog op vakantie? Zegt de ander. Nee, ik ben op bruin genoeg. Juist. Juist. Hij is zo flauw dat hij leuk is, hoor ik hier achter me. Oké, nou ik ga... Oh nee, niet weer dit creepy stuk. Oké, dus die schoenen moeten we bewaren. Oh boy. Oké, echt, die zagen die zijn eng. Ik hou er niet van. Geen fan, geen liefhebber. Maar we gaan hem halen. We hebben 5 levens, of nou nog 4 eigenlijk. Oké, doei. Ik moet me zo denken aan... Welke game stream je vandaag? Nou, sowieso Mario Maker, zoals we nou op dit moment zien. En hierna gaan we nog naar Afterbirth. Dus ja, dat is mijn zus op de achtergrond. Oké, weet je wat? Screw it. We pakken gewoon eerst even deze P-switch. We hebben nog een P-switch ingedrukt. We gaan gewoon rennen. Ik weet niet hoe lang dat hij door gaat lopen, dus ik ga gewoon hier omhoog. Kom op! Oh, dat was... Oh, timing. Oké. En... Oeh! So not fair! Hier zijn gemeen meer levels. Goedemiddag, hoi dan, Kuip. Leuk dat je erbij bent. Oké, dus poging 3. Vergeet niet, we mogen 5 pogingen doen per level. Anders zou het wel heel erg lang worden, dus... Dirty! Derry! Altijd die challenging levels voor Derry. Kunnen jullie nou niet gewoon een walk in the park maken? Gewoon iets makkelijks. Gewoon een beetje zeeproef.
Zelfde player, hier ook een mop. Er zijn twee ballonnen in de woestijn. Zegt de een tegen de ander, pas op een cactus. Ik kende de variatie met de luchtbedden, maar deze is ook best wel grappig. Nee, het is gewoon de originele, want Mario mod die werkt nog niet met Afterbirth. En dan krijg je nog een heleboel glitches, dus... Oké, we gaan weer eventjes gewoon rennen. Gotta go faster, gotta go faster, gotta go faster, gotta go faster. Oké, vanaf hier gaan we wel omhoog. Javin Gris, bedankt voor het volgen. Ja, ik drukte nog heel even op pauze, want ik kreeg in één keer een Twitch-melding. Dus... Ik vind het niet handig dat die spookjes mij volgen. Die spookjes mogen mij niet volgen. Stout spookjes. Oké, dus we hebben die Mario Mushroom. En dan moeten we hier gewoon dus snel door het spel. I can do this. Gewoon stil blijven staan. Oké. Goed, dan moeten we dus hier omhoog. Moeten we de schoen achterlaten. Oké. Kiekeboe. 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 Hiel. Blijft leuk. Oké. Hebben we al bijna het level gehaald, jongens. Je scrolt hier door en je zegt dat ik door deze deur heen moet. Je zegt er een pijltje terug dat ik... Ja, je moet deze deur door. Oké. Ik geloof je. Oh, nee. Zijn het geen zaken, dan zijn het wel boos. Oh, waarom doe je me dit aan? Jump. Echt serieus. Yoto. Je bent een boos. Oh, nee. Oh, nee. Kan ik hier omhoog? Kan ik hier even over die boes heen springen? Haha. Oké, dat werkt. En nou? Moeten we hierin? Nee, daar is het einde! Daar is het einde! Weet, maakt mij niet uit wat de rest van het level is. We hebben hem gehaald. Yoto! Oh, dat was wel een leuk level. Ik weet niet wat er op het einde was, maar... Trouwens, in die chat zie je nou Suzy Chan staan. Die zit hier toevallig heel erg achter daar mee te chatten op de telefoon. Die zit op de bank. Nog even zwaaien. Met alles wat kan zwaaien. Hartstikke leuk. Die zit op het goede scherm. Dus dat is Miyamoto met wie je speelt. Ja, dat had ik al zo door, ja. Dus oké, eventjes een sterretje geven. Krabbel van approval. Je kent het wel. Dan gaan we door naar het volgende level. Welkom, Suzy. Dankjewel. Dankjewel, Nick. Dankjewel. Dat is lief. Dat is aardig. Dat is mijn zus. Oké, knipoogje. Even de krabbel. Krabbel der approval. Zo, hè. Wel met de drie krullen, hè. Dat is mijn krabbeltje, hè. Dus, nee. Welke nieuwe volger op dit random kanaal? Random kanaal? Dit is geen random kanaal. Dit is het kanaal van Zelda Play 20. Dat is niet zomaar random, hè. Ik heb geen follow-ding gekregen. Heb jij geen follow-ding gekregen? Is mijn follow-ding eens weer broken? Even wachten. Ik ga het heel eventjes kijken. Nee, hij doet het wel hoor. Hij doet het wel. Misschien nog heel eventjes een seconde. En anders alleen Daan, toch bedankt voor het volgen. Mocht hij het niet hebben gedaan, mijn excuses. Maar hij doet het wel. Dus dan zou Twitch... Misschien dat hij iets later komt. Misschien heeft hij vertraging van 1,5 seconde of zo. Dus, maar goed, we hebben in ieder geval bericht verstuurd. We gaan door naar het volgende level. Ga je ook vandaag Wii U chat doen? Nee, ik ga niet aan Wii U chat. Want ik heb best wel veel levels binnengekregen. Dus oké, deze keer stoppen. En dan gaan we naar het volgende level. Nou, ik weet niet of unfollow en follow werkt. Volgens mij werkt dat niet. Dus tenminste, dat hoop ik, want dan zou het heel erg veel gespamd worden. We gaan door naar het volgende level. Dus die gaan wij heel eventjes eerst even in de chat hier naast ons zetten. Bedankt voor het volgen. Ja, ha. Dat is een test, jongens. Kom op. Niet zo flauw, hè? Oké, even kijken. Het volgende level. Eventjes copy-pasten. En dan gaan we naar OBS en doen we een taak copy-paste. Ik hoor Melon op de achtergrond enorm graven. Vind ze leuk. Oké, eventjes copy-paste. Zoals jullie zien, code is veranderd. Hoe doet hij dat toch? Wil je alsjeblieft levels van Danny doen? Ik heb heel veel level requests binnengekregen, dus ik kan helaas niet iedereen zijn level doen. Maar de eerste die via YouTube binnen zijn gekomen, die hebben voorrang. Dus mocht je zelf een request hebben, dan kan dit natuurlijk kun je in de YouTube video... kun je dat natuurlijk plaatsen als een reactie. Dus dat is geen enkel probleem. Even kijken. B8.
En dan EC47. Is ook van dezelfde. Pak heel even de naam er nog een keertje bij. Van Kevin Nathalie Jacob Sleuten. Dus Mellen is echt vandaag in de graaf bij Bobom Factory. Bobom. Iemand in het museum zegt dat je wat een hele schilderij zegt, anders dat je voorop gaat van de spier. Juist. Wat voor telefoon heb ik? Ik heb mijn telefoon nog niet eens bij me volgens mij. Waar ligt mijn telefoon eigenlijk? Ligt die daarachter? Waar is mijn telefoon? Oh, ik heb hier mijn telefoon. Ik heb een HTC. Wat voor HTC? Ik weet niet, maar ik belde mee. Dus dit is mijn telefoon. Hier, dat is mijn telefoon. Yay. Dat is ook een leuk achtergrondje wat ik erop heb zitten. Kun je ook precies zien hoe laat dat het erop is. Maar daar ben ik met Charles Martinet, dus hartstikke gezellig. Het is 7:15, wat leuk. Ik zal je mijn levels niet aandoen. Hoezo, zijn jouw levels zo erg sadistisch? Het is niet van fuck. Hé, hier wordt alles gecensureerd, hè, paas. Ja, wat de bliep. Nou goed, we gaan eerst naar de Bobom Factory en dan gaan we daarna wel verder kijken. Dus poep in de soep. Het is maar waar je zin hebt. Oké, wat voor level hebben we dit keer? Oké, nieuw Super Mario Bros. Stijl. En we gaan een soort van huis in. Oh boy. Hebben we deze trouwens al niet eerder gedaan? Oh, ik ben al gelijk mijn mushroom kwijt hier. Dat gaat toch goed. Oké, ga gewoon rennen. Geef mij die maar. Oh, je kunt hier niet naar beneden. Oh boy. Oh, daar is Sneaky. Zijn er ook zonrequests? Hij blijft doorgaan. Horen jullie dit? Ik weet het, ik heb gefaald. Oh, dat duurde lang. Echt. Wat was die shizzle? Echt serieus? Het is een fruitjeskonijntje. Ze heet Melon. Oké, we gaan gewoon zonder die mushroom. Screw de mushroom. Oké, we pakken gewoon deze weer. Jump tot je sneaker stekken. Oké, dus dan moeten we hier naar beneden vallen. Oh, die gaat gewoon door. Oh. Oh, wacht. Deze kan ik omhoog gooien. Nee. Ik wou hem omhoog gooien. Oh, dan ben ik mijn helmpje kwijt. Huh? Oh, no. Ja, volgens mij is het game overgaan nog nooit zo lang in je neus gevreven. Nou ja, het is inderdaad behoorlijk lang. Oké. We zijn 2 keer gefaald, dus we hebben nog 3 levens over. Zoals altijd. Oké, ik ga gewoon dit keer voor het spiny hoofdje. Oké. En daar gaat mijn spiny hoofdje al. Ik ben er nou zo geweest. Oké, weet je waar? We gaan gewoon rennen. YOLO it. En dan? Wat nu? Moet ik hier een muur doorbreken met die bonbons die daar vallen? Oh, serieus jongens. Ik ben er zo slecht in. Ga ik vandaag lang door? Ik ga mijn best doen, jongens. Ik ga echt mijn best doen. Ligt eraan hoeveel levels dat we hebben, hoe lang dat de levels gaan duren. We hebben nog 2 levens over en ik wil dit level eigenlijk wel halen. Achter mij hoor ik nou dus de hele tijd een sarcastische lach. It's not helping! Oké, daar gaat die helm al. Pakken we deze wel weer. Nee! Laatste kans voor dit level. Damn, deze is lastig. Oké, weer zonder de mushroom. Screw de mushroom. De mushroom is alive. Nou pak ik die op. Nee! Oh, dat was echt dom. Hoe ga ik... Ik heb een idee. We gaan gewoon de warpipe weer terug. Neem die mushroom. Oké, ga
gewoon weer terug. Hopelijk respawnen ze, anders hebben we een probleem. 2,5 uur later. Ja, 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 ja. Oh, please, zeg maar tot ze respawnen. Oké, ze respawnen, jongens. Oké, en we hebben de mushroom nou. Oké, gewoon kom. Oké. Oh, daar ben ik hem alweer kwijt. Maakt niet uit. Oké. Nou moeten we gaan concentreren. We gaan hem halen, jongens. Zipjes. Mijn goeie zip, vriendjes. Oké, laat me zitten. Zelda Play, audio commentaar loopt voor. Ik weet er alles van. Oké. Nee, niet in mijn gezicht exploderen. Pas erop. Ik ga zo dood. Nee, ik wil hem niet die kant op gooien. Oh. Dit is zo moeilijk. Jongens, jullie weten echt half niet hoe moeilijk. Oh, die ligt perfect. Oké, nog eentje. Geef me er nog eentje. Kom op. Die ligt ook perfect. Oké, go met de banaan. Oh, snuikvogels. Zeg me tot dit het einde is. Laatste leven dan. Hoe? Wat is dat? Oh, hoi. Grote bonbon. Oké. Boom. Kunnen we toch ook daar naartoe schieten? Hi. Oh boy, ik zie daar Bowser blokjes. Oh boy. Hoi Bowser, hoe gaat het ermee? Alles kids, hoe is mijn Peach? Is het nog steeds in een ander kasteel? Ik schiet heel eventjes wat vuurballetjes op. Vind je vast zeker niet erg? Wil jij ook nog even vuurballetjes schieten? Ja, grote jongen hoor. Grote jongen, wat ben je toch stoer met je vuurballetjes. Kom ik aan met mijn miserige vuurballetjes. Maar ja, weet je wat nou het verschil is tussen jou en mij? Ik raak jou. Jij raakt mij niet. En wil je niet meer zo... Goed zo, gewoon naar beneden vallen. Oh, oh. Dit heeft... Oh, en dan is hier nog een vuurbloem neergegooid. Wat lief. Weet je wat nou het leukste is, jongens? Ondanks dat dit mijn laatste leven was, heb ik hem gewoon gehaald. The cake is a lie. Mijn goede zeepvriendjes. Goed zo. Go Power Rangers. Jullie zijn geweldig, jullie weten dat. Nou, deze hebben we nog niet gedaan. Hè. Ik moet zeggen, hij was moeilijk, maar... wel leuk in elkaar gezet. Eerlijk. Was. The pie is a lie. Dat rijmt. Juist. Je kunt niet zomaar catchphrases in één keer veranderen. Dat kan gewoon niet. Dat staat in het Nationale Handboek der Catchphrases. Ik weet echt niet meer. Oké, dan lijkt het net alsof dat er 29 staat, maar het is een hele afgekeurde krul. Ik vond hem leuk. De cake is wat... Nee, the pie was a fact. The cake was a lie. Susie Chan, de trendsetter. Oké, nou, even kijken. Versturen. Het is een leuke aflevering tot nu toe. Gezelligheid. Even kijken. Oké. Dan kan die gestopt worden. En dan gaan we naar het volgende level. Die ook nog een keer van... even kijken, nee, dat is de verkeerde. Die komt ook nog van Kevin Nathalie Jacobs. Dat is de laatste en dat is een echt aanrader. Dan ben ik dus echt benieuwd. Ik bedoel, als er een echte aanrader wordt verteld. Dus ik zet eventjes weer de code aan deze kant voor jullie. Dus dat is een beetje te hoog. Hij moet hier zitten, zo. Ja, zo. Daar. Die kant op. Daar. Kijk er nou recht naar. Recht naar die tekst. Ja? Dus recht naar die tekst. Die gaan we even aanpassen. Ik heb geen idee wat ik doe, jongens. Echt, ik doe maar wat. Oh. Dat is het leukste van livestream. Shit, doet maar wat. Oké, tekst is aangepast. Deze die mag naar beneden toe. Objection! Dit is niet Leroy-proof. Hoezo? Er zat geen lava bij, dus dan is het Leroy-proof als je het mij vraagt. Want ja, je weet het, hij houdt niet van lava, dus... Oké, even kijken. De cake is not Leroy-proof. Tam, tam, tam. Ik zie daar weer een hoi. Moest er nou weer die hoi? De strikjesvraag? Welke strikjesvraag? Ik mis hier iets. Strikjesvraag. Wat zei Link tegen Ganondorf? Niks, want Link kan niet praten. Oh, zo. Hoi. Hoi.
Oké, even snel deze code weer invoeren, want jullie zitten nou echt op YouTube, zitten jullie daar echt te kijken van, gaan we nou nog verder? Of jullie liggen helemaal blauw van het lachen ondertussen, wat voor een onzin dat er helemaal niet in de studio rondgaat. Maar ja, dat zijn jullie ondertussen wel een beetje van mij gewend. Oké, 3057. Oké, nou echt een aanrader hoorde ik, dus ik ben nieuwsgierig. Handzee Producties. Ja, ik heb de touwen nog niet gezien, vind ik eigenlijk best wel jammer. Up naar de 5000 Zelda player. Een heel level naar mij. Die wil ik nou wel een stamp geven. Die wil ik nou wel een ster geven. Maar ik moet hem eerst gaan halen. Die vind ik echt. Dat vind ik wel. Nou, Kevin, heel erg bedankt. Wauw. 20! Vol mijn muntjes. Volgens mij is dit ook gewoon heel erg makkelijk. Je raakt mij al. Dit is echt kei schattig. Bij twijfel ga middel. Als dit een death trap is. Waarom, Kevin? Niet zo schattig. Ik wil jou net wel halen. Ik heb maar 5 levens. Waarom deed je dat nou, Kevin? Oké, dan gaan we wel naar onderen. Nee, ik ga gewoon de onderste pakken. Don't. Oké, dit is te doen. We zijn Kid Mario! En we zijn geen Kid Mario meer, we lopen gewoon door. Dan ben ik benieuwd wat de bovenste is. Oh, hier zit weer een mushroom. Kid Mario? Kid Peach! Miauw! Miauw! Oké. Miauw! Dankjewel, Mark, dat je dat helemaal voor ons verpest hebt. Ik hou niet van lava. Oké, we moeten die vijand beklimmen. Dat gaan we nou ook doen ook. Ik bedoel, we zijn een cat. Dan zijn we goed in klimmen. Oké, we moeten rekening houden tot hij omhoog en omlaag ook nog een keer gaat. Ik hou niet van lava. Oh, checkpoint! Dit is een nieuw level met checkpoints. Oké, maar we hebben in ieder geval een checkpoint gehad. Dat is wel iets. Is dit van Triforce Heroes? Ik weet zeker dat het Triforce Heroes is. Oké, laten we naar beneden gaan. N plus K. N plus K. Oh, daar gaat de zoet. Tank. Wat hebben we hier? Oh, weer triforeren. Thank you. Nee, echt thank you. Oh, we kunnen hier die warpipe in. Oh, daar zat het einde. Konden we daar die warpipe nog in? Why am I wasting my life making this video? Because I can. Nou ja, eigenlijk heb ik hier de microfoon en niet daar. Dus waarom dat ik helemaal naar die microfoon toe ga, weet ik ook niet meer. Dat was inderdaad van Markiplier. Maar echt, Kevin, heel erg bedankt voor die 5000 sub special level. Dat is echt aardig. Dankjewel. Ik zal de code wel een keer naar jou toesturen. Ik stuur de code naar... mijn zus die vindt het ook leuk. Dus ik zal de code naar mijn zus. Die heeft het spel ook. Dus daar zal ik hem naartoe sturen. Gelijk de krul. ZP20. En ik wil deze even een beetje speciaal maken. Dan schrijf ik hieronder 5000. Met een uitroepteken. En dan daarboven it is. It is 5000! Oké, nou dat is op de klaar. Versturen. Versturen. Hij wordt verstuurd. Die video was echt tof, ja. Die is viral gegaan op tv en alles. Miauw. Miauw. Am I a cat? Past eigenlijk wel bij Mario 3D World. Dus, maar goed, Kevin, nogmaals heel erg bedankt voor jouw level. Dus, goed. Willen jullie hem zelf spelen? Hier heb je ook nog een keer de code erin staan. Dus, wij gaan op naar de volgende code. Die komt van Deen van der Loop. Hier is een level van mij. Maar het is november. Hele slechte grap. Oké, ik ga heel eventjes, sorry dat hij geüpdate wordt. En dan gaan we heel eventjes de chat even lezen. Ja, het is over 3000. Wat? 3000? Dat kan niet. Dat kan niet kloppen. Dat kan niet kloppen. Jawel, het is wel zo. Dat was toch van zo'n Nederlandse dub van Drengel. Ja. Ja, voor de mensen die af en toe zich afvragen waarom ik die hoek in kijk. Ik heb visite. En die wou gezelliger bij zijn bij de livestream. Hartstikke gezellig. Miauw!
Oh, echt waar? Jongens, wij gaan heel eventjes voor YouTube naar een knip. En wat betreft de Twitch, een ogenblik geduld alstublieft. Ik ben zo bij jullie terug. Oké, nou, YouTubers, we zijn ook weer terug. We moesten heel eventjes... Suusje, mijn zus, die moest wel eventjes uitlaten. Dus die ging verder naar ons ma toe. Dus durf jij op de Shadow Web? Ik heb geen idee waar je het over hebt. Waarom zit Ganondorf niet op internet? Er zijn te veel links. Wat is het vandaag? Nationale Zatermoppendag of iets? Oké, Bowser's Battle Royale. Ik heb de naam nog niet opgeroemd. Die komt van... Ja, Dana van der Loop heb ik wel al geroemd. Oké, goed. We gaan beginnen. Ik maak me zorgen. Oké, we hebben hier een... Hop. Oké, dit gaat goed. Concentratie. Ik ben goed in dit soort levels. Platforming op zijn best. Doei draaibones. Wij houden niet van jou. Wiggler is een beetje boos. Oké, gaan we hier voorzichtig naar beneden. Als dit een lava trap is. Nee? Oh, we mogen kiezen. Bij twijfel altijd de buitenste. Ik ben hier zo... Dat is een bijnaam die we hebben er, gegeven, dus. Oké. Oh, dit is een beetje gebaseerd op hello. Die is een beetje gebaseerd op die fire level van de Mario Bros gebeuren. Ja, we gaan gewoon lekker hier rustig doorheen. Rustig onze tijd nemen. We negeren alle vuur, bars. Oké, die zou ons eventueel nog kunnen raken, dus dat zou best wel gevaarlijk kunnen zijn. Hoi, Bullet Bill. Hoi, Homing Bill. Bonsai Bill, hoe je je ook wil noemen. Oké, we gaan weer naar beneden. Heel interessant level zover. Oké, onze vuurbloem. Oh, en een... Oh, nee. Gooi jezelf in de lava. Ik hou niet van lava. Ik ben gewend om gewoon deze kant op te gaan. Ik kan er niks aan doen. Waarom altijd zo'n fork in the road? Oké. Hoi, Chain Chomp. Alles kids? Hoi. Wauw. Oh boy. Hoe kom ik hier ooit langs? Oh, dan ben ik stunt. Daar hou ik niet van. Oké, voorzichtig. Oké. Oh, die is los. De Chain Chomp is los. Oké. En... Jou zie ik een beetje. Nou ja, gratis vuurbloem. Daar hoor je mij niet over klagen. Maar ben ik niet zo van hidden blocks, maar die prima. Altijd. YOLO hit. Nee, niet nog een hit. Ik wil die bewaren. Oké, dan komen we hier aan. Gewoon rennen. Natuurlijk ook weer een Bowser battle. Hi. Boink. Kun je iets lager komen? Niet zo laag. Zeg maar dat ik hier gewoon... Nee. Dat is een zwaar gevecht. Ik heb een website voor Zelda, maar ik ben er niet kwijt. Goed, we gaan het gewoon nog een keer doen. En dit keer zullen we een alternatieve route nemen. Vind ik wel zo netjes. Oké, we gaan het gewoon doen. Zelfde concentratie als net. Oké. Dus nu pakken we de eerste warpipe in plaats van de tweede. En bij de andere zullen we dan linksaf gaan. Kijken wat er dan gebeurt. Nou, het is in ieder geval geen death trap. Dat is al een voordeel. Oké, we krijgen hier gewoon weer een mushroom. Oh. Het is wel lief dat ze hier mushrooms erin gooien. Oké, we hebben eventjes onsterfelijkheid. Kom hierin? Nee. Oh nee, daar kwamen we de vorige keer op aarde. Oh no. Poging 3. Nog 3 levens hebben, dus zoals jullie weten, we doen elke keer maximaal maar 5 levens. Dus voor de YouTubers, dit kan een langere aflevering worden, want we hebben heel veel levelcodes binnengekregen. Dus, en via de chat komen ze ook binnen. En dan ben ik zo vriendelijk om dan ook te zeggen van, jongens, wij maken daar gewoon een hele afleveringenserie van. Dus ja, dan kan het wel. Ik vond de tweede vond makkelijker. Gewoon een renje rot. Het is gewoon een renje rot namelijk, dus, Aha, ik had hier die paddenstoel klaar. Ik ben slim. Alleen moet ik wel zeggen dat ik dat wel gaaf vind gemaakt. Dat je dus zeg maar
een keuze hebt van welke route wil je volgen. Dat vind ik echt leuk gemaakt. Echt complimenten daarvoor. Al ben ik je naam alweer kwijt en moet ik hem daar eerst even weer kijken welke naam dat ook weer was. Maar ik vind het een leuk, concept. Oké, heel voorzichtig. Het geeft ook een beetje meer dat je het level een paar keer vaker wil spelen als dat je hem maar één keer wil zien eigenlijk. Dus nogmaals complimenten daarvoor. Oké, is dat een vuurbloem toch? Ja. Kennen we die Lakitu eigenlijk niet gewoon eventjes... Oh. Jij gooit ding... Nee, dat gaan wij niet doen. Dat gaan wij niet doen. Dat gaan wij niet doen. Nee, dat gaan wij niet doen. Ga erin. Oké. Dan gaan we de andere kant op. Ik moet zeggen, ik vind het echt gaaf gemaakt, jongens. Oh boy. Oké. Ik krijg gewoon een paddenstoel. Nee, ik vond rechts leuker. Dan kon ik sneller doorheen. Oh, zeker met die hammer bros. Kemmik. Nee. Oh. Oké. Wij gaan rechts. Screw it. Wij gaan rechts. Oké, we hebben nog twee levels. Of twee levens. Oh, jongens. Ik moet dit gewoon halen. Als ik nou gewoon bij die... Auw. Als ik bij dat Bowser-stuk nog een keer kan komen. Als ik daar nou eens gewoon over Bowser Jr. heen spring. En dan zo zeg maar over Bowser springen. Kunnen we zoveel bij die bel terechtkomen. Waardoor dat we het level makkelijker kunnen halen. En hoeveel heel die boss battle niet te doen. Oké, ik vond het buitenste vond ik het makkelijkste. Oké, dan komen we hier weer bij die bullet bills uit. Niet ontploffen. Ik heb nog niet de mush. Laatste kans. Dan moet ik mijn eer hoog houden en dus ook echt die laatste kans benutten om het level te halen. Anders zou dit mijn eerste gefaalde level... Oh nee, tweede. We hebben één Kaizo level gehad en dat mogen we natuurlijk niet vergeten. Die hebben we in volgens mij part 7 gehad. Dus oké, concentratie. Zeepkracht. Zeep kan dit. Zeep is de meester de Mario. Nou, eigenlijk Mario 3 en dit is nieuw Super Mario Bros. Stijl, maar goed. We gaan dit gewoon doen. We gaan het gewoon doen, jongens. Oké. Paddenstoel die laten we lopen. Neem hier de hit. Ga gewoon rennen. Wacht op de boost. Many boost. Oh, waarom had die Markiplier references in mijn hoofd? Hoofd, stop daarmee. We weten dat je een groot fan bent van Markiplier. Dat weten we ondertussen wel. Dat hoef je niet de hele tijd door te zeggen. Dus is niet nodig. Is niet na de tjepu. Stomme Koomba's. Oké, jij gaat omhoog. Oh, bullebills. Bonsai Bills, Homing Bills. Waarom noemen we ze Bills? Ik noem ze gewoon Case. Vanaf vandaag heten ze gewoon Case. Bullet Case. Oké, gewoon hier doorheen rushen. Gewoon doorheen rushen. Jij krijgt gewoon even een knal tegen je hoofd aan. En wij zijn er vandoor. Ondertussen zijn ze in de chat enorm bezig met linkpunts. En met linkgrappen. Dit is niet zeepproof. Oké, weet je wat? We gaan gewoon... Oh. Maakt niet uit. Gewoon doorgaan. Gewoon doorgaan. Mochten we geraakt worden, dan hebben we die paddenstoel daaronder nog. En we weten dat er nog ergens een gratis vuurbloem ligt. Die gaan we niet vergeten. Oké. Die lag namelijk hier. Dus dan nemen we gewoon de hit. Springen hier overheen, hè. Oké, nemen we hier ook weer de hit. Van mij apart. Maakt mij niet uit. Hoppakee, doei. Goed. Oh ja, hier hebben we... Oh nee. Oké, vuurbloem. We moeten dit halen, jongens. Oké, wacht op Bowser Jr. Gewoon hier omheen springen, YOLO IT! Ja! Wat is het met die laatste leven? Wat is het met die laatste leven die we de hele tijd halen? Steven achter je, een bullet case. Objection, zeep mag niet dood. Ik hou niet van Link, samen met Ganondorf. En zeep, traan voor zeep. This level could really use a checkpoint since it's so long and kind of tough. Nah, ik vond hem decent. Oh, ik zie er heel veel van Pokémon. Pokémon team, dat is allemaal met pixel art en alles hebben gedaan. Goed, sterretje. Hij was uitdagend, maar hij krijgt nog steeds de approval, want we hebben hem gehaald. Dus, oké. Ik heb nog steeds eigenlijk de ene level nog steeds niet gehaald, wat ik had gezegd tegen van de vorige livestream.
Moet ik ook nog steeds proberen te halen. Oké, versturen. En dan gaan we naar het volgende level. Ik zal even kijken hoeveel dat ik er nog op van YouTube heb. Van YouTube heb ik er nou nog 3 staan van Game Studio NL. Dus daar gaan we nou naartoe. Ondertussen dat deze bezig is met het versturen en alles. Dus doe ik hem heel eventjes weer hier even updaten. Hartstikke gezellig. Hoe lang zijn we al live ondertussen? Oh, 3 kwartier al. Time flies. Ja, YouTube video is nog geen 3 kwartier, maar dat maakt niet uit. Oké, even rename. Hey, Virgins! Ik hoop dat ik dat goed schrijf, dat ik goed zeg. Virgians. Ik hoop dat ik het goed zei. Ik hoop dat ik het goed zei, jongens. Ik hoop dat ik het... Anders schaam ik mij eigenlijk helemaal suf. Oké, nou. Code is geüpdate. Maar Twitch follower. Doe jij het nou of doe je het nou niet? Ja, hij doet het. Kijk, net nou ik het zeg, hè. Virgins 1234, bedankt voor het volgen. Ik dacht dat hij het niet zou doen. Je kan straks alle codes wel sturen. Ja, dan kun je dat gewoon in de chat doen. Dan doe ik hem zo wel copy-pasten. Dat komt even wel goed. Ik praat heel erg veel, dus ik neem heel even een slokje drinken. Oh, wat een gezelligheid weer, jongens. Ik denk zeg maar even. Ah. Echt, mijn krabbel die ziet er niet uit. Oké, nou, volgende level. Link en Zeep en Leroy tegen Ganondorf, Bowser en Bowser Jr. Zou wel een leuk gevecht zijn. Misschien iets voor The Legend of Zelda player. Wie weet. Wordt nog steeds aan gewerkt, heb ik laatst nog gehoord. Dus, oké, BF. 000000D7. D605. Oké, en die komt dus zeg maar van Game Studio NL. Zeg ik dat goed? Game Studio NL? Ja, Games Studio NL. En dit is de Pipeship. Zeep, hoe heten die dikke vijanden... Hoe heten die dikke vijanden van Ganondorf? Die dikke vijanden van Ganondorf, weet ik veel. Zeep verdient de support, dankjewel. Leroy, omdat hij object lijkt bij ons. Nee, ze houden niet van lava. Die stem! Ja, ik heb heel veel stemmetjes, dat is het probleem. Goed, wij gaan naar Pipeship van Game Studio NL. Waarom ook niet? Spelen. Kom, go! 2 pogingen hebben het al gehaald. We gaan het gewoon doen. Oké, nieuw Super Mario Bros. Stijl. Geen autoscrolling. Maar dat maakt niet uit. Beetje zinloze deur, maar dat maakt niet uit. Oké, we gaan gewoon naar de eerste pipe. Als het een death trap is. Kijk, jongens. Dit werkt niet. Dit is cheap. Dit zijn geen leuke geintjes. Dit is best wel disappointing. Oké, dan pakken we dit. De laatste. De laatste was goed. Hier een secret? Nee. Oh, nee. Gaan we nou de hele tijd dit soort dingen krijgen? Oké, die was ook goed. Ik heb echt geen flauw idee wat ik doe, jongens. Als het de hele tijd zo... Dit is meer een gokspelletje. Pakken we de laatste. Die was ook goed. Hebben we hem nou gehaald? Wauw. I'm awesome. Yay. Ik vind het wel leuk hoe dat je zeg maar een soort van safety route of moeilijke route hebt gedaan. Maar om heel eerlijk te zijn moet ik zeggen van, had niet een death trap gemaakt. Ik weet niet waar dat die andere buizen naar leiden, maar ik neem aan dat dat ook een death trap is. Had dat dan een soort van vijanden endurance gemaakt? Of iets waardoor dat je toch nog terug kan komen, waardoor dat je dan een moeilijke route en een makkelijke route hebt. Iets in die trend of zo. Dus het spijt me, maar ik kan deze helaas geen ster geven. Dit is het eerste level waarop ik zeg, sorry, maar hij verdient geen ster omdat hij is te random en te gebaseerd op luck, waardoor dat het niet echt een spel is, of ja, een level is waarvan je zegt van, leuk. Ik vind het wel leuk de tijd die je erin hebt gedaan, dus hij krijgt wel de krul. Dat zeker. Heb ik nou per ongeluk ook op de ster gedrukt? Moet ik dat ook even ongedaan maken? Even wachten. ZP20! Yeah, met een krul. En dan doen we die eventjes versturen. Even kijken. Zeep, wat dacht je van een voice actor worden als beroep? Ik vind YouTube veel te leuk. Dus ik doe het liever op YouTube. Als je wint, krijg je 2 kilo zeep. Het leukste is, ik heb voor mijn verjaardag heb ik dus zeg maar een zeep gekregen. Dus luxe handzeep. Ja, ik kan er niks aan doen.
Ik heb ook een leuk Ganondorf standbeeld gekregen. Ik heb een beker gekregen met mijn logo erop. Een koffiemok. Ik heb een Steam kaart heb ik gekregen. Ik heb Xenoblade gekregen. Xenoblade voor op de Xenoblade Chronicles voor op de Wii. Dus can you play my level please? Yeah, Enderman Rees. It's a Dutch stream. Sorry. Oké. Nee, niet sterker geven. Undo. Nee, terug. Kan ik er niet meer ongedaan maken? Heb je toch een ster omdat ik een foute druk heb gedaan? Nou, wees er blij mee. Vooruit dan. Ja, dat komt wel goed. Nog eens gelukkige verjaardag. Ja, dankjewel. Dus eigenlijk vorige week was dat. Tijd vliegt. Nou, heeft hij toch een ster gekregen vooruit dan? Gaan we naar het volgende level. Die komt van dezelfde maker namelijk af, van Game Studio. De tweede, daar hebben we geen commentaar bij. Warning, de eerste is een quiz en heeft death traps. Oh, ja, nou lees ik dat pas. Misschien handiger om eerst alle levels heel eventjes te checken. Misschien zou dat wel een heel erg goed idee zijn. Kun je deze voor je zeggen? Ik heb nog zo gezegd geen bommetje! Oké, die was heel slecht. Mijn excuses. Sorry dat jullie dat hebben aan moeten horen. RIP headphone users. Oké, nou, eventjes de code erbij. Zo. Gaan we de code ook gelijk even invoeren. Want dit wordt een hele lange aflevering van YouTube. Feliciteer Darkplayer voor me. Darkplayer is niet hier. Ja, yeah, I'm very sorry. I actually also put in Twitch that the language that is spoken is Dutch. So, yeah, sorry. Oké, nieuwe levelcode 6E11. En dan de 6-0, zoals altijd. 6B. D4, AD, D4, in AD! Nee, dat klinkt niet zo leuk. Maakt niet uit. Hallo! Hallo! Wat vind je van België, Zelda Player 20? Ik vind het hartstikke gezellig in België. Level is niet gevonden. Heb ik iets verkeerd getypt? 6B, DV, oh D! Dit moet een 4 zijn. Dit moet een 4 zijn. AD. Mijn fout, sorry. Zeg je nog tegen iedereen gefeliciteerd die in november jarig is? Iedereen die in november jarig is, van harte gefeliciteerd. Ik was namelijk ook in november jarig en ik ben het helemaal vergeten om dat in een videootje te doen. En aangezien dat dit ook een YouTube videootje is, bij deze. Goed, Bowser's Old Castle. Laten we het maar gaan doen. Komt van eigenlijk wel goed. Oké, nou. Heel veel levels in nieuw Super Mario Bros. Stijl, moet ik zeggen. Oké. Ja, als ik naar beneden kijk, dan kijk ik naar mijn gamepad, hè, jongens. Dat weten jullie, hè. Dus, want ja, jullie zien hier, zeg maar, ik zit hier nou de game te spelen, kijk maar. Dus. Ja, nou zie je die delays een keer live. Lachen, man. Oké, wat hebben we? Oké, we beginnen gelijk met een vuurbloem. Wat is dit, Donkey Kong? Wii! Ik speelde het op de Wii U! Oké. Beetje interessante platforming al. Oh, het is maar goed dat ik die Hammer Brothers suit heb. Of die Hammer Brothers suit van mij nou. Dat ik die vuurbloem heb. Nou, Bastiaan, gefeliciteerd met je verjaardag in ieder geval dan. We zien het toevallig in de chat, dus dan feliciteren we jou gewoon daarop. Waarom ook niet? Oh, wat zit hieronder? Wat is dit? Nog een vuurbloem. Wat lief. Oké, dan gaan we verder die vines. Kijk, dit level daarentegen, dat vind ik wel weer... Dit level vind ik dan weer wel heel erg interessant gemaakt. Dus, complimenten daarvoor. Waarom die spikes daar zitten, dat weet ik niet. Maar daar maak ik me nog wel een beetje zorgen over. En... Oh, oh! Ik heb een vuurbloem en ik zal hem gebruiken ook. Niet zo dichtbij komen, hè. Bowser, je weet het, daar hebben we problemen mee. Je hebt een straatverbod. Je mag niet dichterbij komen dan 5 meter afstand, dat weet je. Dan wordt het weer een rechtszaak en daar hebben we geen zin in. Ja? Dus dan moet je gewoon eventjes je muil houden. En gewoon een beetje afstand houden. Niet dichterbij gaan springen. Nee, niet dichterbij gaan springen, jongetje. Dan moet je eens heel goed naar me luisteren. Serieus, hij stopt gewoon een tennisbal in de fik. Nou, echt serieus, hoor. Ga toch niet zomaar tennisbal in de fik steken. Kom op, zeg. Wat ben je voor een afgekeurde pyromaan? Bowser, wij moeten praten, jongetje. We moeten hier echt over praten. Dit gedrag, dat kan niet langer.
Heb je al verslagen? Mooi. Dag Bowser. Dag Poepertje. Voor ons kan Zeep voorspellen wat er in de question mark blokken zit. Oeh, wat een jaad. Ik moet zeggen, ik vond dit een heel erg... Ik vond deze wel een leuk level. Ik was op 13 november jarig. Nou, Stijn, enorm gefeliciteerd met je verjaardag. Ik was een dagje later jarig, dus allemaal novemberkindjes. Wat leuk. Ik vind mezelf ook nog steeds een novemberkindje. Een klein novemberkindje. Oké, nou, deze krijgt zeker een sterren van approval. Deze was echt leuk. Het is een oud kasteel, maar hij was heel leuk in elkaar gezet. In plaats van mand. Oh, in plaats van mand moet je Bowser. Je lijkt hard op Mario. Ik ben eigenlijk ook een beetje, zeg maar, bij evenementen altijd de Nederlandse Mario geweest. Dus ja, ik kom nogal vaak, zeg maar, bij evenementen als de Nederlandse Mario. Dus, maar ja, bedankt voor het compliment. Doe dikke BMW. Dikke BMW, ik van EXP. Ik koop de nieuwe DLC. Oké, nou, zo kan nu alweer. Zeep gaat zingen omdat het 11 november is geweest. Wat is er dan zo speciaal op 11 november? Oeh, daar maak ik mensen boos. Ik heb echt een flauw idee wat 11 november eigenlijk is. Mand! Een hele mooie mand! Oké, nou, ik heb nog één level van Game Studio. Daarna ga ik naar de levels die jullie mij hadden ingestuurd. GameTubertje heeft ze al bijgehouden, dus... Even kijken, goed. Deze die kan gestopt worden. Gaan we eventjes de code hier eventjes naast even updaten. Hartstikke gezellig. Dat is de laatste die ik via YouTube binnen heb gekregen. Dus mocht je nou zelf ook zo nog iets hebben van levels van... Ja, die wil ik dolgraag zien. Die kan dan op de YouTube video wanneer dat die uitkomt. Ik denk dat die morgen misschien al uitkomt. Wie weet. Of misschien maandag, dan moet ik wel eventjes kijken. Om te kijken van... ja, dan kun je dan zeg maar weer levels submitten. En die komen dan in de livestream. Dus dat is het leukste. Oké, nou, de volgende is dus hier weer aan de veel te hoog weer, hè? Hier, neergezet. Hier, dus. Sint Maarten heb ik nooit gevierd. Ik ook niet. Ik ben 25 november jarig. Alleen Daan, alvast gefeliciteerd om je verjaardag, want dat is over 4 dagen. Dus dat zal wel heel spannend zijn. Een heel mooi mandje. Ik heb net de Legend of Zelda Twilight Princess uitgespeeld. Gefeliciteerd, Luigi Player. Ik kan niet wachten op de HD-versie daarvan. Goed, ik ga heel eventjes het level heel eventjes erin gooien. En ja, dan gaan we gelijk eventjes door naar de andere levels. Dus geen nieuwe levels submits meer, want anders wordt dit wel een enorme lange aflevering. Dus de levels die ik nou nog van GameTubertje, die nog heeft opgeslagen, dat zijn nog de levels die we gaan doen. En daar eindigen we dan zeg maar Mario Maker mee. En de rest kun je dan allemaal submitten wanneer dat dit YouTube-je, dit videootje op YouTube komt. Dus ja. 0000084 27ED. 27ED! Ping! Goed. Mijn zus is gisteren jarig geweest. Zoveel verjaardagen in november zeg. Wauw. Oké, Underground Mansion. In plaats van Luigi's Mansion, Underground Mansion. Waarom ook niet? Oké, we gaan het gewoon doen. Oké, welke stijl? Weer een nieuw Super Mario Bros. Stijl. Een duister nieuw Super Mario Bros. Stijl. Ja, best wel leuk hoe dat ze dat gedaan hebben met de kristallen zo. Oké, wat hebben we? Nee, nope, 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 nope. Stoute zaag. Ik hou niet van Boos. Jij ook nogal van Kiekeboos spelen, die Boos. Paas erop, ik zie alles. Hatsch! Oké, dat ziet er nogal dodelijk uit daar. Die zag ik niet aankomen. Oh, kijk nou toch eens. Vangen! Oh, die. Ga heen. Deze moet ik op mijn hoofd hebben, jongens. Krijg ik die nou nog op mijn hoofd? Gewoon er even in en uit gaan of zo? Kijk, zo doen we dat. Oké, we hebben nou een helm. Dat is heel erg belangrijk. Oh, oh. Baas, erop, hè? Ik zie alles. Hoe neem jij op de Wii U? Dat doe ik zeg maar via mijn Hapok Gaming Editie. Op mijn YouTube kanaal staat een hele setup. De setup die ik eigenlijk gebruik. Dus daar gaat mijn helm. Ik hoop dat die niet belangrijk was.
Op zich is er niet zoveel mis met maandag. Kijk nou toch eens. Een vuurbloem en een heel leger van Kamex. Kamex, jullie foeps. Ga weg. Ga heen, kom niet meer terug. Oké, ik denk dat ik hier naar boven moet. Ik wel. Ik ben deze maandag vrij. En ik wou dat ding niet meer naar beneden nemen, jongens. Ik wou dat ding echt niet meer naar beneden nemen. Ik neem het gewoon weer mee terug naar boven toe. De Kamex die staan er weer. En daar ben ik helemaal niet blij mee. Oh, dat was slim. Dan maar een walljump. Maakt niet uit. We hebben hem gehaald. Ik moet zeggen, het was ook weer een heel interessant level. Dus lekker een beetje recht vooruit. Gewoon right, zo dat gaat. Kippen, kippen, kippen. Ik heb deze week een 50 minuut rooster. Dus ik ben elke dag 1 uur uit. Nou, ik moet gewoon de hele week gewoon weer werken helaas. Maar aan de andere kant zorgt het ervoor dat ik ook wel weer zeg maar gewoon mijn studio kan onderhouden. En het zorgt er ook natuurlijk wel weer voor dat ik er weer naar uitkijk om die nieuwe video's op te kunnen nemen. Zoals dat ik morgen bijvoorbeeld weer een opname sessie heb van Mario 3D World. Dus waarom ook niet? En mijn stem die gaat er wel een keer lach ik ook. Mijn stem die gaat er wel heel erg hoog. Ik zeg het niet vaak, maar mijn stem die gaat er wel heel erg hoog. Oké, okay, nou heel eventjes de krul van approval. Blop, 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 blop. Een extra krul, waarom ook niet? Pest, kop! Er wordt niet gepest, die jongens. Dat doen we hier niet. Vanaf 30 oktober ging mijn mobiel niet meer automatisch e-mail sync doen. Dus ik heb heel veel mailtjes gemist op mijn telefoon. Ik ken het gevoel. Ik heb dat heel vaak met YouTube de comments de laatste tijd. Dan krijg ik ze in één keer dubbel of ik krijg ze helemaal niet. En dan kijk ik maar op de video's of er reacties zijn gekomen. Want nog steeds probeer ik alle video's natuurlijk, of alle reacties natuurlijk, binnen te krijgen. Sorry, ik neem ze vandaag niet meer aan, Bastiaan. Je kunt ze achterlaten in de video van Zelda. Bijna goed, GameTubbies. Je kunt ze achterlaten in aflevering 8. Deze aflevering dus, die we nou aan het maken zijn. Daar kun je ze zeg maar in laten, de levelcode. En dan gaan we kijken hoeveel levelcodes dat we dus zeg maar weer kunnen doen. Deze die is nou dus klaar. En dan ga ik heel even kijken hoeveel levelcodes ik heb gekregen via Skype. Kun je ze gewoon via chat tekst erin doen? Want een file sturen, dat werkt nou niet via Skype. Ik ben aan het livestreamen, verdorie. Dus, school is net kinderarbeid. Keihard werken en niks betaald. Nou, je krijgt er eigenlijk... Je hoeft er niet hard voor te werken. Je leert daar namelijk van. Dus, Sorry jongens, maar we blijven niet waarschuwen. Spammen, dat heeft geen nut, hè? Spammen, dat gaan we niet doen. Dus Nick, kun je ze heel eventjes gewoon... Ah, oké. Mr. 3U, Mario Player 20 en... Die zouden wij toch niet meer aannemen, die van Bastiaan? Of mis ik nou weer iets? Nou ja, dat maakt niet uit. We gaan gewoon kijken hoe ver dat we komen. We gaan gewoon deze eerst doen. Deze is van Mr. 3U. Daar gaan we nou eerst even mee beginnen. Hoppakee, hij is geüpdate. De code staat hier weer naast ons. En dan gaan wij gelijk eventjes beginnen met hem invoeren. Dat is natuurlijk wel zo makkelijk. Oh, die was al eerder aangedaan. Oké, okay, dan is het goed. Dan is het goed, Game. Ja, hij is ondertussen een beetje mijn manager. Hè? Hij gaat over alle levels en alles dus. Oké, okay, EB dubbel 0. Nog een keer 6 keer 0. En dan EB. Heel veel EB'tjes. AF. AF. BB. Oké, okay, nou ik ben benieuwd wat voor level dat het is. Ga je ooit Skyrim Let's Play doen? Niet van plan. Ik heb heel veel Let's Plays die nog zeg maar aan hold staan. Die ik nog wil gaan doen. Dus ik heb echt een hele ja, waslijst. En... Heb ik hier dan een fout? EB 8x0 EB AF BB. Nee, dat is echt de code die hij mij heeft gestuurd. Mr. 3U, als je deze video nog terugkijkt op YouTube, stuur hem eventjes via een YouTube comment. En dan gaan we kijken of we dat level natuurlijk zo kunnen doen. Dus, wat is de volgende Let's Play? Die komt van Aegis. Dus, je bent niet geband, je hebt een timeout. Dat is iets heel anders. Oké, okay, nou dan gaan we gewoon naar de tweede code toe. Dus die is van Mario Player 20. Helaas doet deze code het niet, dus eventjes de tekst heel eventjes aanpakken. Zo. Gaan we gewoon deze code proberen. Geen probleem. Dat is het nadeel van live af en toe. Oké, okay, B68. D. 6 keer 0, zoals altijd. EC.
7901. Oké. Ja, deze doet het. Bowser's Battle Royale van Mario Player 20. Wat heb je liever, Mario Galaxy 3 of Mario Sunshine 2? Mario Galaxy 3, by far. Zo heb ik ze gekregen. Ja, daar hadden we al gekeken. Ga je die van mij nog doen? Ze staan ver naar boven. Dank Kuip, ik heb jouw code helaas niet op kunnen schrijven. Want er waren heel veel codes binnengekregen. Dus waarom werk je niet met Guido en Alex en Tommy meer? Alex is tegenwoordig heel erg druk bezig met animaties. Tommy's, daar hoor ik bijna niks meer van. En Guido die heeft het ook hartstikke druk, zover ik heb begrepen. Dus vandaar Mario Player. Maar goed, tijd voor jouw level. Bowser's Battle Royale. Oké. Wacht, hebben we deze dan al niet gedaan? Oh, eens even. Deze komt mij heel erg bekend voor. Maar die heb ik... Die heb jij doorgegeven, Mario Player. Deze hebben wij al gedaan. Die heb je doorgegeven. Oké, blooper. Deze hebben we al gedaan. Kijk maar, die heb ik al eens tegen gegeven. Die hebben we al gedaan. Ik probeer daarop stop te drukken. Heel erg slim. Jongen. Gaat heel erg goed. Nou, dan hebben we nog die ene level van Bastiaan dan. Dat is die die al eerder had gegeven volgens mijn manager. En daarmee sluiten we dan ook zeg maar de Mario gebied weer mee af. Want anders komen we daar gewoon aan. Ik ging de code gewoon herhalen. Maar ik had hem via YouTube gezien al. Deze code die had ik al via YouTube comment binnengekregen. Dus die had ik eigenlijk al. Mijn excuses hoor, maar die code die had ik al via YouTube binnengekregen. Maar dat maakt niet uit. Oké, nou, Ctrl-V. Dan gaan we deze even doen. Nee, die code die had hij nog een keer gestuurd. Dus, Oké, nou, we pakken gewoon deze code. Gaan gewoon kijken wat deze code dan brengt. En dan zien we wel hoe dat we verder gaan doen. En daarna kunnen we nog even wat een afterbirth run eventueel doen. Dus waarom ook niet. Oké, F, B, 1D, B7. 1, B, D, 7. Level niet gevonden. 1, D, B, 7. Oh, ik heb hem verkeerd. Het is 1, D, B, 7. Ja, nou moet hij goed zijn. En nou heb ik hier Facebook neergezet, terwijl het F5 is. Oh, ik moet echt beter lezen. Ik heb problemen met lezen vandaag. Zoals ik al zei in mijn Q&A video. 7. Nou moet die goed zijn. Ja. Op naar de 6000 subscape. Nou, 5000 is al genoeg, maar we gaan gewoon deze doen. Waarom ook niet? Oké. Koop een bril. Ik faal gewoon. Nou, we hebben een level gehaald. Dus, dat was makkelijk. Een automatisch, maar ik moet zeggen, er was eigenlijk, veel sound effects. Maar, wel leuk dat je dat allemaal zo getimed hebt. Maar, ja, ik... Zelf ben ik niet zo lief van die automatische levels. Want als je reageert, geef je dus automatisch al een ster. Daar kwam ik nou dus ook pas achter. Maar dat maakt niet uit. We geven hem gewoon een krabbel van approval. Zo. En daarmee sluiten wij de Mario part 7. 8. 7. 8. Part 8. Die sluiten we dus zeg maar hiermee aan. Dus heb je nog leuke levels? Laat ze zeker. YouTube heeft voorrang. Dus zet ze dan in de YouTube video, in de reacties neer. En we kijken wel hoeveel levels dat we dan zeg maar zouden kunnen doen. Komen er te veel levels binnen? En dan wordt het één level per persoon. Maar dat komt allemaal wel goed. Dat gaan we gewoon dan zo regelen. Dus zet ze dan neer in deze video. Dan bij de volgende livestream zijn hun met voorrang. Dan weten jullie dat. Dikke BMW! Dus goed. Nou, hebben we hem in ieder geval neergezet.
De Krul van Approval. Dus beste YouTubers, kijkers, we gaan dan naar de afsluiting. Dus dan weten jullie dat. Kunnen jullie ook of doe YouTube als je dat eventueel zou willen. Dus beste kijkers van YouTube, wij gaan nu verder met de livestream. We gaan dan naar Afterbirth toe. Dus dankjewel voor het kijken. Heb je een leukste opmerking of heb je dus een level te submitten? Kan dat kwijt in de reacties. Die hebben voorrang bij de volgende Let's Play. Of bij de volgende Let's Play, om mij nou, bij de volgende livestream. Dus ja, heb je een leuk leveltje? Laat het weten. Laat een like achter voor deze geweldige levels die ingezonden zijn. Ik dank jullie voor het kijken. En tot de volgende video of livestream. Wil je trouwens ook bij de livestream? In de beschrijving staat de link naar Twitch toe. En op Facebook wordt er altijd geüpdate wanneer dat er een livestream zou plaatsvinden. Zou die goed in de gaten. Met dat gezegd te hebben, dank jullie voor het kijken. En tot de volgende video. Doei!